avond. Hey mensen, welkom terug bij een nieuwe aflevering bij de Eurotrucks. Wij gaan vandaag de drugtank afwerken van Liel naar Luik. Dat is een nieuw accountje, omdat ik zeg van het is gewoon voor de fun. En we kijken hoe ver dat we geraken op deze account. Wij gaan vandaag ik ben al even bezig, maar ik heb 114.000 euro. Waardoor dat ik nu voor aan het sparen ben. Ik heb nog één lening af te betalen van 100.000 euro, dus we gaan dat eerst afbetalen. En kijk, we hebben nu nog 14.000 en nu is het pure winst. En wij gaan nu nog, wat we gaan doen mensen is wat ritjes doen tot 50.000 euro ongeveer. Ik heb ook even een beetje rust genomen omdat mijn rug niet zo goed was. Maar we zijn nu terug, we gaan onze rit afwerken. En zoals je ziet rijd ik mijn stuur en... En ik hoop dat jullie een gelukkig, een goede oud jaar hebben gehad. We zijn nu een druktank aan het vervoeren. En ik hoop gewoon dat jullie er super van genoten hebben van de feestdagen. Ik ben ook veel achter de schermen bezig geweest met achter de schermen voor de Ghost Bike en voor nog voor een paar andere zaken. We zijn veel mee bezig geweest. Maar dat jullie allemaal wel een aantal keer te horen krijgen van mij via de vlogjes. Ik hoop dat jullie me goed horen, maar dan kan ik achteraf oplossen. We gaan een paar ritjes doen vandaag, dus ik denk ongeveer 2 of 3 ritjes. Maar het is ook te zien hoe lang de ritten zijn. We moesten nog niet verrijden, dus dat is makkelijk. Punten binnenhaald, XP binnenhaald. En nu heb ik, zoals je ziet, is dat de vrachtwagen dat we willen kopen. Maar we gaan eerst nog wat ritjes doen. Lille Rotterdam. Dan pakken we die van Lille naar Rotterdam. Dan eerst gaan we alles goed zetten. Een DAF.
Ik denk dat dat ook wel een goede. De verkeerde kant uit. Uitgedraaid. Mag ik nog over en moet dat precies zo dicht? We zijn nu gewoon een simpele paar opdrachtjes aan toe, zodanig dat we toch wat meer geld verdienen. Putain jongen, wat is dat met jullie? We mogen hier 60. Dus ik ben al super content met wat ik al bereikt heb met het spel. Ik speel het super graag. Ik ben benieuwd naar de volgende updates ook bij Euro Truck ATS. Ik ben wel benieuwd.
als jullie willen zien met welke vrachtwagen dat ik rijd. Nu heb je het ook zo'n beetje kunnen zien hoe dat, met welke vrachtwagen dat ik rijd. Ik rijd met een DAF 2021. We mogen niet 60 op de baan. Accidentbeurt. Bijna geïnstalleerd. Mijn baby is blij, ze.
35 kilometer en we zijn op onze locatie. Voilà, we zijn bijna op locatie. Ik denk dat ik zo biedt een kleine lening ga aanhangen voor te kijken van hoeveel dat we nodig hebben voor een eigen vrachtwagen te kopen en welk merk. Kijk, zie, we zijn al op de plaats. We zijn een level omhoog, maar wat kunnen we doen? We gaan de afstand een klein beetje verlengen. En nu gaan we kijken welke vrachtwagen dat we gaan kopen. We kunnen Mercedes, Scania, Volvo. Ik ga een keer, Glenn speelt hier op mijn Mercedes, dus ik ga een keer kijken bij Mercedes. Een Benz. Ja. 116.000.
Oh, sorry. 118. Oké. Okay. Denk ik voor de deze. Juist. Dat is wel mooi. Hij heeft 421 pk en die andere heeft 320 werken van deze. Dus een kleine lening aangaan. Een kleintje. 100.000 maar. Voilà. En dan gaan we naar hier. En dan gaan we naar Mercedes. En die gaan we dan gewoon kopen. En dat is de garage, maar daar moeten we 180.000 voor op tafel leggen voordat we een dingen kunnen doen. Uitbreiden. Ja, nu gaan we kijken naar de ritten. En we zijn in Brussel. En dan doen we. Vork heftrukken. Ja. Naar Duitsland. Oké, dat is wel een klein ritje. En we gaan direct onze eerste vrachtwagen testen, mensen. Okay. En? Hoe lang moet die nog? Oh, een uurke. Zo valt nog. Ja, dat valt heel goed mee, ze. Maak ik afslaan? Nee, ga je er gewoon door? Ik snap waarom dat glen zijn eerste dingen is. Zijn vrachtwagen. Ik snap het. Ik snap waarom dat hij graag met Mercedes rijdt. Hier en dan pakken we deze aan. We zijn onderweg. Het is een ritje van 18 minuten. Voilà.
zetten. Als ik ooit een keer een van die speciale ladingen moet doen, dan koop ik mij de DLC voor hierop. Voor de special laders, dus speciale ladingen en zo. Dus je moet maar laten weten bij de 25 likes of zo op deze video, kunnen we dat wel doen. Dus ik ben wel benieuwd om hierop een zware lading te doen. Ik ga er even kijken. Ik neem hek erop, ik ben in opname. Daarvoor. Ja. Ja.
Oké, ik snap waarom dat Glenn graag met die vrachtwagen rijdt. Kronkelwegetjes ook bij.
Sorry dat ik even stil ben, mensen, want ik ben even aan het focussen. Ik weet dat ik niet veel moet doen, maar ik hou liever toch mijn baan een beetje op de hoogte. Gewoon om te zeggen van dit is dat TV. We komen bijna toe, mensen. Ik heb er nog een minuut af gereden, dus. Oké, ja, ik hou mij wel niet even aan de snelheid, omdat ik zoiets heb van. Ik ben. Het is toch een rustig baantje. Als je op de snelweg zijn, zou ik wel eens nog iets anders zeggen. Van, ja, oké, dan hou ik me mooi aan de snelheid. We zijn nu bijna aangekomen in Duisburg. En dat is de laatste halte voor vandaag. Bij 25 likes gaan we een speciale opdracht doen. Dus van die zware ladingen en zo. Dus ga allemaal een keer allemaal dat blauwe duimpje omhoog doen. Of wat grijs is of blauw, of ik weet het niet. Ik ga het niet zelf moeten kijken. Ik doe het zelf ook niet veel. Meestal bij Jaroski, maar. We zijn in Duitsland. Ja. Kijk, zie, we komen toe op onze locatie. En voilà. Zijn we op onze bestemming. Voorzichtig hen draaien, James. Voilà. Voilà, mensen. We zijn toegekomen op locatie. Ik ga voor nu de video afsluiten. Merci om te kijken. Vergeet sowieso niet te abonneren en te liken. Vergeet mijn TikTok ook niet in doog te houden.
En vergeet ook niet de Glenn Halliard te checken op TikTok, Godlyflex op Twitch en mijn broeder Brian18k ook op Twitch en op TikTok. Dus ga hem ook allemaal een keer volgen. Vergeet ook mijn madame niet op TikTok te volgen. Als u meer wilt weten, zullen we de link in de beschrijving zetten. Maar of als jullie hebben op Messenger of op Facebook, vraag het daar gerust. Dus merci om te kijken. Vergeet sowieso ook niet allemaal te liken en te abonneren. En ik wens iedereen nog een fijne, een gelukkig nieuwjaar in het algemeen. Want ik heb het niet echt geplaatst als ik met de gameplay. Dus mensen, merci om te kijken en we zien elkaar later.